paarden. Doe maar natte haren, want dat haal je er veel makkelijker uit dan stukjes havermout. Warme stoel. Dat is hetzelfde als je tegen iemand zegt Bobby of James. Je kunt niet kiezen. Nou, ik ben sinds dit jaar vegetarisch, dus een vegetarische frikandel dan. Schoonmaker inhuren, ja. Ik ben echt heel slecht in poetsen, het zou bij mij echt niet werken, dus toch gewoon een schoonmaker. Ik ben van het scheren, want vaccin doet zo'n pijn. Paardenplaat TV. Ja, dan toch maar afwassen. Ik ben niet meer van de generatie Tinder, want ik had al een vriend. Dus ik zou denk ik toch Tinder kiezen. Het lijkt me ergens ook wel heel leuk om dat te swipen. En dat je dan een match hebt en zo. En dat je gaat afspreken. Het is wel zo'n spanning en sensatie, lijkt me. Samenwonen. Ja, ik vind alleen zijn heel onprettig. Oh, ik vind vet haar ook wel heel vies. Ja, dan maar nooit meer mijn nagels knippen, want ergens zal het wel afbreken, denk ik. Permanent. Altijd friet. Boven alles. Paardrijkleding. Ja, ik denk toch een nieuw paard, want ik kan eigenlijk overal wel slapen. En een nieuw paard dus lijkt me toch alweer heel leuk. Dronken presenteren. Dus ook alles gaat soepeler, makkelijker.